Suzanne, 800 meter, Pack Indoor, Apeldoorn. Als we eens kijken naar een jaartje terug, wat gebeurde hier? Dit was de wedstrijd waar ik toen wel echt de grote stap maakte. Toen had ik nog als PR 2.10 staan van outdoor. Maar hier liep ik toen mijn trainingsmaatje Marlies me haaste, liep ik 2.7. Voor het eerst, dat was echt wel het begin van een heel mooi jaar. En dit jaar hoopte ik misschien wel weer op een PR, maar ik kwam dicht in de buurt. Want vandaag, hoe ging de race? Het ging op zich wel goed. Ik had van tevoren met Stella Kubasje afgesproken dat we samen het tempo hoog zouden houden. Dus ik nam de eerste 400 meter de kop en daarna zou zij overpakken. En doorkomst over 61. Nou, dat lukte wel. Was 62 uiteindelijk ietsje langzamer. Maar ja, zij trok dat tempo heel goed door. En toen had ik wel echt veel moeite om haar bij te houden. Dus dat ging maar medium goed. En toen kwam ik uit 2.8, 2.8.0. Want 800 meters lopen vaak de eerste ronde inderdaad, of de eerste 400 inderdaad, sneller dan de tweede 400. Want daar hebben we geen negative split, hè? Dat soort afstanden. Nee, precies. Nou, het verschilt waarschijnlijk per atleet ook. Maar voor mij, ik moet wel in het begin snel zijn, anders dan kan ik het niet meer compenseren eigenlijk. Jouw ideale indeling zou een 62 zijn en dan? Ja, ik denk, dan nog een keer 62. Maar dat is nog nooit gelukt. Nee, ik denk inderdaad doorkomst misschien wel 60, 61 zelfs. En zo lang mogelijk op ontspanning door blijven lopen. En dan met ietsje verval eindigen. Want dat zit er bij mij toch vaak altijd wel in. Wat waren de omstandigheden in de hal vandaag? Het is lekker benauwd. Er zal iedereen al wel over klagen vandaag. Maar vergeleken met buiten is het hartstikke goed. Vandaag regent het nu ontzettend. Ja, indoor is wel altijd... daar heb je altijd te maken met de droge lucht. Dus dat hoort gewoon een beetje bij het onderdeel van 800 indoor. Verder waren de omstandigheden goed. Er stond gewoon een mooi veld. En Marlies en Carlijn en zo zaten gewoon ook er echt nog wel achter. Dus dan voel je toch ook die druk van achteraf. Waardoor je nog net weer wat extra drive hebt om wel echt tot het einde door te blijven gaan. Als jullie onderling afspraken, de een houdt het tempo hoog voor de ander en omgedraaid. Zijn jullie aardig voor elkaar? Misschien. Ik denk dat we er allebei beter van worden op dit moment. En het is natuurlijk nu gewoon een wedstrijd waar we allemaal hard willen lopen. En het staat allemaal. Het is allemaal ondergeschikt aan het NK, laat ik zo zeggen. En voor Stella dan het Duits kampioenschap. Ja. Als er echte kampioenschappen zijn, dan worden er weiniger afspraken. Ja, dan gaat het wel anders, denk ik. Dan zou dit misschien wel. Zou dit niet zo gaan zijn. Maar soms ook. Ik bedoel, zijn Bram en Tijn natuurlijk nog een voorbeeld van. Soms kan je ook in een NK-finale elkaar helpen als het. Als je er allebei beter van wordt. En kijk, afgelopen jaar heb je meegedaan aan de Universiade. Ja. Internationaal. Wat zou een heel mooi doel zijn voor dit jaar? Dit jaar in 2016 heb ik geen toernooi in mijn. In ieder geval niet het idee dat ik een toernooi kan gaan halen. Want EK Amsterdam is wel echt. Ja, die limieten die liggen op. Dat is het 2-2 geloof ik, als je de internationale limiet haalt. En dan moet er ook nog eens niemand beter zijn. En dan moet je dat jaar Nederlands kampioen worden. Dus dat lijkt me niet realistisch. Ik heb stiekem wel hoop op het EK Indoor van volgend jaar, in 2017. Maar dat hangt heel erg af van de stappen die ik dit jaar kan maken. Dat moet zich nog uitwijzen. Heb je een bepaalde tijd in je hoofd wat je denkt wat je dit jaar wel al zou kunnen? Ik hoop wel dat ik 2-4, 2-5 aan ga tikken. En ik denk ook dat dat zeker wel kan. Als ik mijn niveau is denk ik stabiel gezien wel iets beter dan vorig jaar. En als ik vanaf daar op het goede moment de uitschieter kan inplannen, dan moet dat wel kunnen, denk ik. Ja. Heel veel succes. Dankjewel.